Fafi, Midday, I go. echt. Het kan beter. Wat kan beter? Ja, we zitten met een probleem. Een neefje van me heeft iets gepost op Facebook laatst. Hij heeft zijn misnoegen geuit over zijn situatie, wat hij heeft meegemaakt vanaf zijn kinderjaren. En als oudste nicht ben ik altijd bij ze geweest. Ik ken de situatie. De moeder is overleden toen hij 8 jaar oud was. Hij was heel klein, niet zoveel verstand van zaken. En in zo'n geval weet je dan dat zo'n kind afhankelijk is. Er moet voor hem gezorgd worden. Hij heeft andere broers en een zus. Ze zijn met z'n 8. De oudste was volgens mij 15 toen die moeder stierf in 2007. Dus ze hebben het moeilijk gehad. Mijn oma heeft ze toen opgevangen. Wij waren nog schoolgaande. We hebben gedaan wat we konden. Maar de situatie was niet zo makkelijk. En wat Isaiah ertoe heeft gedreven om zoiets op Facebook te plaatsen, is dat je soms mensen hebt die een handje gaan geven. Ze gaan helpen, misschien met een pakje brood. Misschien met een portie eten. En ja, daar komt het weer kijken. Mensen hadden geholpen, ook met de begrafenis van de moeder. De moeder was slechts 34 jaar oud, bijna 35 toen ze stierf. Die kinderen waren klein. Wat kunnen ze doen? Dus familie moest helpen met de begrafenis. En daar komt nu bij kijken. Zodra de kinderen iets hebben gedaan dat niet goed is, of ze een standje moeten krijgen, dan hoor je, ja, toen je moeder overleden was, heb ik dit voor je gedaan. Toen ze begraven moest worden, heb ik een bijdrage geleverd. En dan heb je ook verhalen die zich hebben voorgedaan, heb ik begrepen. Laatst dat de familie ook nog zei van, wij hadden die kist gekocht. En het is heel triest om te horen dat die zus en die broer nu geld moeten verzamelen om de mensen terug te betalen. En daar komt bij kijken dat je gaat naar je vader die nog leeft. En dan antwoordt hij je op een zodanige manier, like, ga naar je moeder de graf en ga er vragen. Ik zeg het omdat ik weet dat het waar is. Ik vind niet erg wat mensen hiervan gaan denken, is gewoon de waarheid. Ik heb dit alles vanaf het begin meegemaakt. Eerst zei ik dat ik dit niet zou aanhalen. Maar nu is het de gelegenheid dat mensen nou weten waarom Isaiah deze dingen op het net heeft gezet. Hij is er vol van. Hij heeft er genoeg van. En wat ik hierbij wil zeggen, als een kind zijn ouders kwijt is geraakt in de dood, een minderjarig kind, heeft zo'n kind iemand nodig om voor hem of haar te zorgen. In dit geval was het mijn moeder. En mijn oma in het bijzonder. Mijn oma heeft voor ze gezorgd. Wij hebben geholpen waar we konden. Later stierf de andere zus, 2 jaar na die moeder van Isaiah, die ook hielp. 9 maanden daarna stierf mijn zusje na mij, die ook hielp. Dus die kinderen waren helemaal doorgeslagen van verdriet. En dan kom jij met je pak brood en met jouw bijdrage voor de begrafenis. En dat doet het je nu zo'n pijn dat je het in alles wat die kinderen fout hebben gedaan aanhaalt. Wel, we zijn mensen. Ik heb ook een moeilijke jeugd gehad. Ik weet wat pijn is, ik weet wat verdriet is. Mijn moeder leeft nog, mijn vader leeft nog. En dan nog doen sommige dingen me nog pijn. Laat staan Isaiah die maar 8 jaartjes jong was. Zijn jongste broer was pas 1 jaar of een paar maanden toen die moeder stierf. En die zus was pas 14 of 15. Hoeveel te meer zal het ze niet pijn doen? En bij deze wil ik zeggen, niet de hele familie is in gebreken gebleven. Maar die jongen had op dat moment niet zoveel tijd om te gaan opsommen wie wel geholpen heeft en wie niet. Maar wat ik weet is dat hij mij niet bedoelt.
Maar hij heeft gelijk, hij heeft de waarheid gesproken. En de situatie is zoals hij het beschreven heeft. Het is gewoon de waarheid. Kunt u een beetje vertellen over de situatie? Die zus zorgt voor ze, moet ik zeggen. Zij verdient een compliment. Ze heeft ook moeilijke tijden. Want vanaf die moeder is overleden, hebben geen van ze begeleiding gehad. En dat is nou de fout die wij soms maken. Wanneer een moeder of een vader van een kind is overleden, dan denken we, ach, ze zijn klein. Ze weten niet wat er is gebeurd. De kinderen krijgen geen begeleiding. Ze krijgen al niet de nodige zorg, de nodige liefde. Ze leven gewoon in het weer. 's Morgens staan ze op, ze krijgen misschien brood. 's Avonds gaan ze naar bed. De volgende dag hetzelfde. Isaiah is nog schoolgaande. Hij is pas 22 jaar. Dat komt bij kijken. Januari was hij bij me op Bronsweg, ongeveer een week. Hij heeft tot me gesproken. Ik ben op de hoogte van zijn situatie. Hij heeft ook nog een vriendin. Hij heeft me kennis laten maken met die vriendin. Die vriendin is nu zwanger. Hij verliest zijn baan, want hij werkte bij een bakkerij. Hoeveel ga je verdienen? Niet veel. Maar wat u moet begrijpen is dat die jongen met heel veel problemen zit. De dingen hebben zich opgekropt. En nu pas is het de tijd dat het eruit moet komen. En geloof me, ik vind helemaal niet erg dat hij het op Facebook heeft gezet. Daarom toen men me belde van Dionne, zeg aan die jongen om dat bericht te verwijderen. Nee, laat het daar blijven. Laat de wereld het zien. Laat de wereld het lezen. Maar wat ik hierbij wil zeggen is dat we dankbaar moeten zijn dat Isaiah het heeft bekendgemaakt en niet op Facebook heeft gezet en daarna zelfmoord is gaan plegen. God heeft ons geholpen dat we hem nog konden helpen. We hebben toen steun gehad van een zekere meneer Woye Doekoe. We hebben hulp gehad van meneer Homoed. Hij verzorgt een bepaald programma op de televisie. Vele mensen kennen hem. Toen kwam meneer Reynold van Ams, meer bekend als Van Els, meer bekend als Peppy. En een zekere meneer Max Landveld was de eerste die ons tegemoet is gekomen. Ik ben die jongen eergisteren gaan halen op Lombé, want hij zat maar met zijn zelfmoordpogingen. En hij begon te hallucineren. Hoe hij bij zijn moeder gaat. Hoe gezellig ze het zullen hebben. Hij weet dat hij liefde gaat krijgen van zijn moeder die al 13, 14, 15 jaar overleden is. En dat hij het daar beter zal hebben, wat niet waar is. Mensen, laten we op dit letten. Ook zijn er uitspraken gedaan op Facebook die niet aanmoedigend zijn. Als een jongere met een probleem zit en hij naar ons toe komt, vooral een weeskind in dit geval, noem ik Isaiah een wees. Hij en zijn broers, broertjes en zus. Ze hebben die ondersteuning nodig. Als die persoon niet praat en vertelt, dan weet de buitenwereld het niet. Maar ik ben niet de enige met wie Isaiah gesproken heeft over zijn problemen. Hij heeft ook ooms benaderd, hij heeft ook tantes benaderd, hij heeft mensen benaderd, vrienden benaderd. Wat wij konden doen, hebben we gedaan. Maar velen hebben me eergisteren gezegd, ik kan maar go kieren schrijven, jongen, dat ba. If I want dit, dan ik dit. Ik denk niet zo. Want wanneer hij eenmaal dood is, dan is dat probleem nog niet opgelost, omdat Isaiah zelfmoord heeft gepleegd. Want Isaiah heeft een broer voor hem, die is helemaal doorgeslagen. Die is nog erger. Zelfs praten lukt niet meer met hem. Eergisteren probeerde ik met hem te praten. Geen woord laat hij los en hij gaat steeds achteruit. Waarom? Omdat mensen hebben toegekeken, ze hebben geen hulp geboden. Hoewel het wel kon.
En wanneer die jongen eenmaal zelfmoord heeft gepleegd, dan gaat men komen met zoveel bijdragen om hem te begraven. Wel, bij deze roep ik aan ieder op die bijdrage zou leveren in geval Isaiah zelfmoord had gepleegd. Lever het nu. Hij leeft nog. Hij kan het gebruiken. Al is het in de vorm van geestelijke hulp, mentaal hulp, psychische hulp, maatschappelijke hulp, financiële hulp, noem maar op. Geef het liever nu dan bij de begrafenis. Want nu leeft hij nog. Nu kunnen we hem helpen. Zodat ook Isaiah later andere weeskinderen een steun mag zijn. Hoe zou de hulp vanuit buiten eruit moeten zien? En u heeft eerder ook een paar namen genoemd. In hoeverre is van hun kant ook al een power gekomen naar Isaiah toe? Er is een groep die als eerst hulp heeft geboden. Dat is een groep op Nieuwlambé genaamd KLM. Iemand moet kunnen eten. Je moet onderdak hebben. Je moet kleding hebben. Als je die dingen niet hebt en daar komt bij kijken dat je niet in staat bent voor jezelf te zorgen, wordt de situatie alleen maar erger. Dus toen kregen we meneer Woye die ons heel veel heeft bijgestaan, dag en nacht, telefonisch. En toen kwam een zekere meneer Max Landveld, die heeft toen dan een telefoon voor hem gekocht. Hij heeft de appartement betaald waarin we waren. En nu komt meneer Reynold van Els, meer bekend als Peppy. Meneer Homoed, die is gisteren helemaal thuis bij ons geweest. En hij heeft dit alles gearrangeerd dat het vandaag aan de dag nu zo is. En nu zijn we thuis bij meneer Peppy, bij meneer Reynold. Hij zorgt voor alles. Voeding, onderdak, alles wat die jongen nodig heeft. En ik ben ook hier om de nodige steun te bieden. En vandaag heb ik een smile gehad van die jongen. Wat laat zien dat het een beetje gaat. En dat doet me wel goed. Welke steun verwacht u verder en verwacht hij tenminste verder? Oké. Die jongen is nog een schoolgaande jongen. Hij heeft hier en daar jobs gedaan, gewerkt. Maar hij heeft niet een vak geleerd. Maar wat hij wil is niet dat mensen geld voor hem moeten brengen zodat hij het goed kan hebben. Maar hij wil een ondersteuning zodat hij zijn eigen ding kan doen. Hij wil werken. Hij wil zijn eigen werk hebben, zijn eigen geld gaan verdienen. Ook indien het nodig is dat hij een opleiding moet volgen, dat hij een steun krijgt in de rug om een opleiding te volgen. Dus het is niet dat hij op de bedeltoer is, maar hij wil hulp krijgen. Maar natuurlijk laten we dat financiële niet achter, omdat dat hem ook dwars zit. Zie je dat hij zichzelf van kant wilde maken. Elk mens heeft recht op leven, dus ook hij ook.